Scouting de Peelspeurders is begonnen met een crowdfundingsactie. Bjorn Jansen van de Beheerstichting legt uit waarom elke euro is meegenomen. We merken dat we als club groeiende zijn en daar zijn we natuurlijk hartstikke blij mee. Maar dat betekent ook dat we meer materiaal nodig hebben om al onze leden in de zomer toch veilig op kamp te kunnen sturen met goed materiaal. Als de vereniging groeit hebben we meer materiaal nodig. En ja, daar hebben we nu een actie voor opgezet. We hebben toch helaas ook vanwege het coronavirus wat meer inkomsten die we missen. Verhuur van het gebouw en van onze terreinen en dat soort zaken. Dus ja, als het de ene kant naar beneden gaat en de andere kant omhoog, dan is het een schreeuw om hulp. Ja. Nou, dit is een steun scouting actie. Het platform is opgezet ook door Scouting Nederland. Het is op de pagina steunscouting.nl hebben wij een pagina aangemaakt. En daar kunnen mensen gewoon een vrijwillige donatie achterlaten. We hebben in ieder geval echt de behoefte aan 2 nieuwe tenten en wat pionierhout. Het streefbedrag daarvoor is €5.000. Dus als 5.000 vrienden van ons €1 doneren, dan zijn we al geholpen. De lockdown was ook voor de Peelspeurders een lastige periode. Een moeilijke tijden geweest. In de zomer konden we nog een en ander buiten doen. Maar in het begin en ook de afgelopen maanden is eigenlijk elke activiteit online geweest. En sinds 3 weken zijn we weer bezig met een aantal beperkingen overigens weer opkomst op het gebouw en rond het gebouw te hebben. Bij voorkeur buiten, regende het echt te hard, dan is het toch naar binnen. Hoe hebben jullie dit jaar, zeg maar, want de corona speelt nu een jaar, het hoofd boven water kunnen houden? Contributies gaan natuurlijk gewoon door. Activiteiten gaan door. We hebben natuurlijk inkomsten gemist, geen prikacties bij McDonald's. We houden het hoofd boven water. En dat zijn met name natuurlijk onze jeugdleden, maar met name het kader, ook dat is allemaal jeugd, die eigenlijk heel inventief en creatief toch die jongeren bezighouden en betrekken bij de vereniging. En dat is voor een groot gedeelte dus online. En gloort nu wel hoop met de nieuwe maatregelen de komende maanden? 2 weken kunnen we weer wat doen rond het gebouw. We hopen na 1 april ook onze bovenbouwgroepen, of de groepen zeg maar ouder dan 18 jaar, weer bij elkaar te laten komen, wat nu nog even niet kan. En op die manier langzaam maar zeker terug naar een normale scouting situatie.